Simmerwaar in Friesland en dat wie het duurt, maar dat zal de komende dagen net anders wezen. Morgen even een dipje en hoe het sprutsen de scootjes kon zielen en het liedje biedt chic. En de wien wie wat vlagerig. Hier bij mij in Haas stie ik een stevige wien, maar vind ik een heel protte zinnen. Hoewel verder op de provincie meer bewolking en nog een aantal buien en buikers. En dan zie je het zelfs nog een paar pittige buien bij. Wol, joen en vannacht, de verwachting. Joen en vannacht een bui, een buiken, opklarings, 14 en 16 graden. Wien, zuid-zuidwest, matig en vrij krachtig. Terug naar morgen. Er wordt 2 keer zield bij wat zijn. Een prachtige dag om te zielen, maar het waar wordt stadig gewoon wat minder. Laat ik beginnen met de maandtijd, dus hebben we regelmatig zinnen, stadig gewoon meer bewolking. In de middag begint de lucht heel dol, hebben we letterlijk onze bruin en lichterrein. Temperaturen morgen 20 of 21 graden, daarmee is het nog altijd een warme dag. En de wind uit het westen en zuidwesten waait matig en vrij krachtig, krijgt jou rond 5, kust- en watergebied en boven het noordelijke pad van Islamar betiden krachtig, krijgt 5 en 6. Ja, en dan terug naar de nacht, buiig, misschien wel tonger. En dan terug naar Waanzee, het fruitzocht. In de maandtijd nog even wat ruim, daarna de zinnen en het wordt vlug droog in de maandtijd. Temperaturen passend bij een simmerdag 22 of 23 graden, een matige en vrij krachtige zuidelijke wind uit het zuidwest. Nou, en dan Tonsje en Vreed. Tonsje, zo'n 20 of 28 graden, flink wat zinnen. Vreed, flink wat zinnen, tropisch, 29 of 30 graden. En dan is dat warme simmerwaar, heel dol waarom. En wij moeten morgen maar weer even in het simmerwaarsje.